Als partner bij Combel maak je gebruik van ons resellerplatform. Alle commerciële informatie over ons resellerplatform kan je op combel.com terugvinden onder het tabblad Reseller. Wij gaan alvast even in op wat het net technisch betekent. Hiervoor gaan we naar ons controlepaneel op my.combel.com. Als partner heb je accounts en service packs. De accounts zijn de effectieve bestellingen die de klanten bij jou geplaatst hebben. De service packs zijn de formules die jij commercieel wil aanbieden. Het zijn dus formules, oplossingen die jij zelf bedacht hebt, die jij zelf commercieel wil aanbieden, waar je zelf een prijs op geplakt hebt. We gaan even dieper in op deze service packs. Binnen de service packs kan je kiezen voor webhosting, managed WordPress of dedicated webhosting. We hebben alvast een Combel Small en een Combel Medium aangemaakt op de standaard webhosting. Wij maken alvast nog even een extra formule aan, zodat je die ook kan aanbieden. Je kiest voor Linux of voor Windows en vervolgens kies je tussen Reseller Pro of Ultimate. Beide formules verschillen qua performantie en qua resources. Wij kiezen nu even voor de Reseller Pro. Zoals toegelicht maken we even een Combel Large aan. Je kiest hierbij de benodigde webruimte. Je kan kiezen voor PHP, AW-stats, autopatching, autogit en eventuele backups die je wil gaan raadplegen. Je kan ervoor kiezen om ook CMS-installaties te laten doorvoeren op een geautomatiseerde manier. En vervolgens geef je aan hoeveel mailboxen en hoeveel databases je wenst te beheren. Je geeft aan hoeveel en welke grootte. Je vinkt de backups bij de databases aan en bij de mailboxen advanced scanning. Dit is onze geavanceerde antivirus anti-spam. Je voegt caching-opties toe aan jouw pakket en je hebt een formule aangemaakt. Zoals je kan zien, hebben we nu een small, medium en large. Wij maken alvast nog eentje aan op de managed WordPress en eentje op de dedicated webhosting, die eigenlijk op dezelfde manier verloopt. Je kiest het gewenste platform. Voeg de caching-opties toe en klik op Service Pack toekennen. Ziezo, ons aanbod als partner is klaar. Nu kunnen we aan de slag. Stel, een van onze klanten plaatst een bestelling op de Combel Small formule. Wat doen we nu? We gaan naar Accounts, klikken op Account toevoegen, selecteren de gewenste formule en klikken op volgende stap. We geven de gewenste domeinnaam op. Hiermee registreren we geen domeinnaam, we maken louter een hostingpakket aan. Dit kan rechtstreeks op de domeinnaam of rechtstreeks op een subdomeinnaam. We kiezen een FTP of SSH-wachtwoord en eventueel een gebruiker die rechten heeft op dit pakket. Vervolgens klikken we op Account toevoegen en binnen enkele minuten verschijnt het pakket onder Accounts. De bestelling is bij deze vervolledigd. Een van onze klanten wil een aanpassing van zijn of haar account. Hoe gaat dit in zijn werk? Je klikt op Wijzig account. Hierbij kan je kiezen voor up- of downgrade van een service pack of het verwijderen van het account. Wij kiezen voor up- of downgrade van het service pack. Initieel hebben we gekozen voor de Combel Small formule. Tijdens het aanmaken van onze service packs kozen wij een logische benaming, small, medium, large, eventueel een dedicated oplossing, zodat we nu heel eenvoudig kunnen zien wat in elke formule zit. Wij kiezen nu voor een Combel Medium en zien bijvoorbeeld dat die van 100 naar 200 gigabyte stijgt. Klik op Wijzig Service Pack en het pakket maakt nu reeds gebruik van de nieuwe resources. Je kan dus direct aan de slag. Stel, jouw klant wil verder upgraden dan onze standaard webhosting, kan je via up- of downgrade ook kiezen voor een dedicated oplossing. Onder Service Packs kon je ook dedicated webhosting selecteren. Indien je daar een formule op aangemaakt hebt, dan kan je via up- of downgrade eveneens gewoon een aanpassing doen. Je krijgt de melding dat Combel in de achtergrond de aanpassing van jouw pakket naar een eigen server realiseert. Wij doen dus de volledige migratie.
Stel, jouw klant wil geen dedicated webhosting, maar wil managed WordPress, dan kan je dit via de service specs ook zo gaan aangeven als formule. Eens deze formule bij up of downgrade geselecteerd, kan je ook hier gewoon de aanpassing doen. Jouw klant krijgt in dat geval een testomgeving of eventueel een uptime monitoring. Klik je op wijzig service spec, dan zorgt Commel vanaf dat moment voor de volledige ontzorging van jouw WordPress-installatie. Indien je jouw bestaande klanten naast je bestaande formules ook extra's wilt toekennen, dan kan dit via add-ons. Add-ons dien je op voorhand te definiëren alvorens je ze kan toekennen. Laat ons even kijken hoe dit praktisch werkt. Klik op add-ons, klik vervolgens op toevoegen, maak de keuze tussen Linux hosting of Windows hosting en selecteert welke asset je wenst toe te voegen. Dit kan een bepaalde hoeveelheid webruimte zijn, een groter aantal mailboxen of databases, mailboxen of databases uitbreiden qua ruimte, of evenzeer een extra dienst toevoegen. Beheer van de PHP-instellingen, AW-stats, autopatching, autogit. Natuurlijk kan je ook de caching-opties gaan toevoegen. Redis, Varnish, Memcached kan deze extra toevoegen of gaan uitbreiden indien ze reeds bestaan in het betreffende pakket. Laten we even kijken wat we moeten doen om webruimte uit te breiden. Selecteer webruimte, geef bijvoorbeeld 10 gigabyte in en klikt op add-on toevoegen. De add-on verschijnt nu onder add-ons en is klaar om toegevoegd te worden aan een bestaand pakket. Een add-on activeren doe je als partner door naar Account te gaan. Je selecteert vervolgens het betreffende account en klikt op Wijzig account. Kiest Wijzig add-ons en kies vervolgens welke add-on je net wil gaan toevoegen. Indien nodig kan je dezelfde add-on meermaals gaan toevoegen. Hier zie je in het overzicht dat wij bijvoorbeeld 30 gigabyte hebben toegekend via 3 add-ons. Je klikt op add-on toepassen en je hebt bij deze het pakket uitgebreid met 3 x 10 gigabyte. Naast de uitbreidingen via add-ons kan je als partner ook opties aankopen om jouw formules uit te breiden. Opties zijn uitbreidingen die betalend zijn en kan je steeds toevoegen aan bijvoorbeeld één specifieke database om deze uit te breiden of aan één pakket om bijvoorbeeld een uniek IP-adres toe te voegen. Dit kan je terugvinden onder het tabblad Reseller en links voor opties kiezen. Klanten toegang geven tot hun eigen producten, dat kan natuurlijk ook. Je kan ze bijvoorbeeld mailboxen laten aanmaken, je kan ze out of office laten instellen of hun eigen hostingpakket laten beheren. Als partner doe je dit door onder instellingen gebruikers te selecteren. Wij maken een onderscheid tussen beheerders of gebruikers. Beheerders, dat zijn veelal jouw collega's die ook bij ons gekend zijn. Ze kunnen adminrechten krijgen. Gebruikers, dat zijn veelal externe contactpersonen, jouw klanten, die specifiek één of meerdere producten mogen beheren. We maken even een gebruiker aan. We kiezen tussen my.commel.com of my.webhosting.be. My.webhosting.be, dit is onze white-labeled omgeving. Hier is geen vermelding van Commel of van Commel logo's. Je kan ook kiezen voor een personal branding. Dit is een omgeving met jouw eigen logo en eigen URL. Wij kiezen even voor my.webhosting.be. Eens de gebruiker toegevoegd, kan je zijn rechten instellen. We kiezen voor rechten per account of productgroep en specifiëren wat hij net mag beheren. Bijvoorbeeld mailboxen op een aantal domeinnamen, een aantal hostingpakketten of eventueel DNS-beheer, databases of andere diensten. Zodra we terugkeren naar gebruikers, zijn de rechten opgeslaan en kan de klant aan de slag.